Mijn naam is Nienke en we zijn vandaag in Haarlem bij de toneelschuur, want hier gaat binnenkort de voorstelling The Beauty Queen of Lineen in première. Vandaag gaan we eens achter de schermen kijken bij alle acteurs, wat ze nou eigenlijk aan het doen zijn en of ze er al een beetje zin in hebben. Let's go! Dan moet jij ook al mee. Een toneelstuk dus. Maar waar gaat het stuk eigenlijk over? In het verhaal volgen we de volwassen dochter Maureen, die droomt van een beter leven, maar bovenop een heuvel opgescheept zit met haar zeurende moeder Meg, die de hele dag zorg nodig heeft. De twee maken aan de lopende band ruzie met elkaar. Op een dag komt Ray, een jongen uit het dorp, met een uitnodiging voor een feest. Hier ontmoet Maureen zijn broer Pato, die ze al kent van vroeger. En ze worden verliefd. Is dit het begin van een nieuw leven? Of bestaat een happy end alleen in sprookjes? We zijn er! Spannend! Hey Chris, zijn hier de repetities voor The Beauty Queen of Lineen? Ja, dat klopt. Het is hier in de toneelschuurstudio's. En welke rol speel je eigenlijk? Ik speel een hele leuke rol. Ik speel de rol van Pato. Een jongen die wordt heel erg verliefd op de rol die Kea speelt. Maureen. Maar dit is het karton wat ons decor gaat worden. Oh. Ja, en we spelen in een enorme kartonnen doos eigenlijk. Oh, wauw. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Wij spelen broers, maar we hebben geen scènes. Dus wij zien elkaar eigenlijk nooit. Aha. Ik speel Ray Dooley. Hij is een gefrustreerde jonge gast. We zijn nu een scène aan het spelen. Dat is pas interessant. Jij gaat het hele blik kust opnieuw op. Ik vind het niet lekker. Mijn klonters zijn al. Denk jij dat ik het leuk vind om opgescheept te zitten hier met jou bovenop die heuvel? Als een soort oude, verdroogde. Hoer! Hoer? Oh, nou dat zou ik wel willen, ja. Ik ga eens even wat vragen stellen. Waarom zou ik naar dit stuk moeten komen? Omdat het grappig is en ik denk op een rare manier wel herkenbaar. Ik bedoel, deze mensen laten dingen zien die wij in het gewone leven denk ik alleen maar denken. Maar de neiging herken je wel. Ik zou dat echt niet durven. Huh? Spelen. Heb je het wel eens geprobeerd? Nou, je mag wel even uitproberen hier in het decor. Dat heb ik mezelf nu weer aangedaan. Even kijken. Actie! Denk jij dat ik het leuk vind om hier met jou opgescheept te zitten, hier boven op die heuvel, als een verdroogde oude hoer? Ze gooiden zich er goed in. Ja, gooiden er goed in. Je was verstaanbaar, duidelijke stem. Proberen was niet een heel groot succes. We gaan eens kijken of ik iets anders wel kan. Ja, goed bezig. Dus jij maakt de muziek hier voor de voorstelling? Ja. Wat voor sfeer moeten we dan denken? Nou, we zitten op het platteland in een disco en in een karaokebar. Verder zijn er vooral heel veel gekke mensen en probeer ik die gekte een beetje in de muziek door te laten klinken. Ik ga het eens even proberen. Wanneer spelen jullie dit eigenlijk? Nou, we hebben vanaf 9 november try-outs en daarna gaan we het hele land door. Tot dan! Tot dan! Nou, dat was echt superleuk. Ik heb echt heel veel van dichtbij gezien wat je normaal nooit kan zien. Ik kan in elk geval niet wachten op de première. Die is dus 14 november en daarna toeren ze door het hele land. En wil je nou precies weten waar? It's your lucky day. Ze draaien namelijk in... Haarlem, Heerlen, Drachten, Breda, Alkmaar, Zwolle, Eindhoven, Groningen, Rotterdam, Delft, Nijmegen, Den Bosch. Amsterdam, Amstelveen en Utrecht. Zie ik je daar? Hey, jij daar. Volg ons nu op Instagram en mis niks meer.